De historische maquette van Maastricht, die geleend werd van het Musée des Plans Reliefs in Parijs en die werd geëxposeerd in het Bonnefante Museum, ging weer terug naar Parijs. Aanvankelijk was het de bedoeling ze in Maastricht te exposeren van 11 april tot 22 juli 1973. De belangstelling was enorm. Circa 30.000 belangstellenden brachten een bezoek aan het Bonnefante Museum om dit historisch-topografisch document in 3 dimensies te zien. Nog nooit werd ook maar 1 maquette uit de Parijse collectie van ruim 50 maquettes uitgeleend. Dankzij particulier initiatief van 2 Maastrichtse burgers en de medewerking van de Franse minister van Cultuur mocht Maastricht deze maquette lenen. Zelfs langer dan aanvankelijk was voorzien. Inmiddels is er een comité gevormd dat ervoor zorgt dat de maquette natuurgetrouw wordt gekopieerd en waar de kopie een vaste expositieplaats in Maastricht zal krijgen.